Eigenlijk zei de vrouw van, du mag ik en wordt ik wel eens naar met hen. Zo. Jouke Rottiné stiet joer dus net te springen om hem vaccineren te laten. Maar bij de pop-up priklocatie van de GGD in Kalmersweg, mooi in de buurt, komt hij toch maar even del. Majoor 68 meesken in IMA skoft. De GGD is dik tevreden en had er echt wel een verklaring voor. Ik denk toch de maatregelen die het opleiden worden, dat ze toch over de drempel komen. De sportskwallen is een veelgehoorde regel die nou toch, Ja, hè, dat mensen daar toch graag dat ze nou heen toch willen. graag komen, ja. Zoals dat de sportskwallen brengen om gezond te blijven. Ja. De pop-up locatie in Kalmersweg is de komende weekend nog 2 keer iepen op een waasje te mogen. En daarmee is de drompel voor een aantal meesken leger worden om del te komen. Het is een prutte wat hier uit de buurt komt, inderdaad, wat nou langskomt. En dat is makkelijk. Er zijn misschien geen vervoer naar de verste locaties. En dan is het ideaal dat we hier binnen. Wouter en Harry van der Beek van Kalmersweg staan ook in de regen. Hij al lang vaccineren, zo'n Wouter nog net. Want hij had het net zo op vaccineren. Ik heb er net heel veel vertrouwen in. Wat dan? Ja, ik dacht, dus ik kan van alles in zitten. Dus ja, Ben je benauwd? ja, dat wel. Harry had geen drukker kunnen om zijn 6-jarige zoon. Maar al even zijn wat hij ervan vindt. Die had wel zijn, ja, het wordt steeds minder als kommerkist. Je met je kameraden naar de bioscoop. Ja, dus ja, in principe haast weinig keus. Maar ja, nou, misschien geen drugs uit, maar wel van, nou, is het misschien net beter dat je vaccineren is. En nou ja, dan denken ze direct wel hoe naar en dan gaan ze wel hoe stag. En Wouter, die is blij dat het klaar is. Die al heel goed. Die net zo. Intussen is Jouke Rottiné echt blij dat het klaar is. En al of net vaccineren, het maakt hem eens helemaal niet uit. Dat was net moeilijk hoor. Dat moet ze zelf worden. Als je mij al hier bij mij komen, ik heb er geen probleem mee verder. Dus. Al je bij je komen. Jawel, kan je niks killen. Al of net vaccineerd. Ja, kan je niks killen.